het programma Gewest Friesland. Daarin zitten reportages die het programma Van Gewest tot Gewest uitstuurde tussen 1964 en 2004. Programmamaker in die tijd wie Johan van der Zee. Die is er nou nog en die kan u een heel soort vertellen over wat er in het verliezen badden in dat programma kwam. En een van die dingen, die we nou even een chance hebben, dat is een programma over de Suweltskwallen in Bolzert. Daar hebben we al eens een keer wat van Shellitten, van hoe het herenakkoord daar staan kwam. En dat in de Steerten beslist was dat dat dan maar teruggaan moest en dat de Suweltskwallen in Bolzert dus maar verdwijnen moest. Maar later kwam er alweer actie, hè? Ja, Suwelsfut, Bolzert in de put. Ja. Dat weer een beetje de slagzin. Ja. En heel Bolzert weer dat kon net. Dat wie al zo lang hier dat er west. We gingen daarvoor al eens een keer een langere reportage over de Suwelskwallen maken. Maar we willen doen nog wend om op film te werken. En toen kregen we in de mogelijkheid om op video reportages te maken. Dat hadden we een keer in de Suwelskwallen gedaan. Okay, ja. Maar je weer dus de actie om toch de probering te behouden. Dat is net slagen, maar... Nee, want ze dachten nog dat ze het middelbare volhouden kon en het hegere dan net enzovoort. Heel ingewikkeld. Dat die heel ingewikkeld. Nou, laten we eerst maar zien naar die reportage uit 1991 uit Bolzert. Onbekend maakt onbemind, zullen de 12 provincies van ons land hebben gedacht. En daarom maakten ze, met het oog op de komende verkiezingen volgende week, een diskette. Daarop staat allerlei informatie. Wat de provincie precies doet. En hoe het bestuur in elkaar zit. In het Friese Bolzwart weten ze sinds kort heel goed wat een provinciaal bestuur doet. Daar staat namelijk al bijna 90 jaar een zuivelschool en die moet nu voor een deel weg. En dat zou een enorme klap voor Bolzwart betekenen. In een speciale hoorzitting spraken de provinciale staten zich uit voor het behoud van die school. Maar de minister legde dat besluit naast zich neer. De onmacht van de provincie tegenover de landelijke politiek. Wat voor mensen wonen hier nou? Studenten. De studenten van de Suweltschool. Dat duurt niet zo lang hier, denk ik. Nee, jammer genoeg niet. Maar dat is de hoge heren hun schuld, hè? Hoezo? Nou, dat is een kwestie van... die hebben erover beslist. Wat nooit wezen moeten had. Dat had de gemeente beslissen moeten. Dat is van de provinciale staten. Meneer Wiegel heeft daar niet zo'n mooie rol in gespeeld met meneer Von Hof van de provincie Groningen. Het is een ruilhandel geweest. En nou moeten we bezuinigen. Want hier staat een mooie school en dan moeten ze weer een nieuwe in Leeuwarden. Nederland staat vroeger vol van koopmansgeest. Dat is er finale uit, meneer. Helemaal. Jammer genoeg. Vergadering is geopend. Voorop staat dat het hier om een onderwijskundige zaak gaat. Een tweede opmerking die ik maken wil, voorzitter, is dat de behandeling omtrent deze zaak eenmalig is. Wij praten er nu over in provinciale steden en straks zal de Tweede Kamer er ook deze matten, maar het komt net waarom. Provinciale Staten van Friesland op 14 januari 1991 in speciale zitting bijeen. Om advies te geven aan de minister van Landbouw over de vraag of de middelbare afdeling van de levensmiddelentechnologieopleiding, in de volksmond nog altijd de Zuivelschool, in Bolzwart kan blijven of moet verhuizen naar Leeuwarden. Een grote meerderheid in de fractie van de Partij van de Arbeid meent, met de minderheidsopvatting in het college, dat Bolzert als MBO-vestigingsplek voor levensmiddelentechnologie handhaven worden kan. Het feit dat de positie van Bolzwart en Zuidwest-Friesland wel in geding is, leidt ertoe dat mijn fractie verdeeld is. Nu ter zake. Op 12 december is door deze fractie als enige ronduit de stelling verkondigd in de commissie Welzijn dat om onderwijskundige redenen de middelbare school voor levensmiddelentechnologie naar Leeuwarden verplaatst diende te worden ter versterking van de hoofdvestiging van het AOC. Hoe zwier waagt dit advies in een besluitvorming van de minister?
De uitslag van de stemming is dat 15 leden van de Staten zich hebben verklaard voor het voorstel, doch 37 daartegen, zodat het is verworpen. Het advies aan de minister. Laat de middelbare afdeling in Bolsward blijven. De minister heeft het inmiddels naar zich neergelegd. Bolsward geeft de moed niet op. Het verlies zou te groot zijn. Dat betekent op een inwonertal van ruim 9000 inwoners een dramatische inwonerdaling. Waarbij dan ook nog komt studentenflats die leeg komen te staan, zware klap voor de middenstand en misschien nog wat aardigst, onze sociaal-maatschappelijke infrastructuur verandert dan drastisch. En als ik dat wat makkelijker zeg, dan moet u zich het volgende voorstellen. De vrolijkheid van 750 studenten is dan uit het beeld en daar maken wij ons grote zorgen om. En het meest wakker liggen wij eigenlijk van de vraag van hoe wordt dat allemaal gecompenseerd en wie compenseert dat? Wij zullen de komende tijd breed aandacht vragen voor deze toch wel dwaze operatie, die bovendien ook nog geldverslindend is. En dat zijn toch wel geluiden die in tijden van tussenbalans wel eens gehoord mogen worden. Ik vind dus dat het gewoon allebei je moet blijven, in de middelbare en de hogere. Is Bolsward zo leuk dan? Ja. Ja, als je... Waarom het leuk is? Gewoon, ja. Het is gewoon een gezellige stad. Nee, het is gewoon... Beetje studentenstad? Ja, toch wel. Kijk joh. Is het allemaal vochtig? Allemaal klompen nog. Hij is gewoon niet goed verroerd. Al bijna 90 jaar is Bolsward zuivelstad. Dat wil zeggen, vroeger was daar de zuivelschool. Tegenwoordig is de opleiding veel ruimer. Iedereen die later in de levensmiddelenindustrie wil werken, kan er in een heleboel richtingen studeren. Er is nu nog een hogere en een middelbare opleiding. Het lijkt erop dat de hogere zeker weggaat uit Bolsward, de middelbare misschien. En dat terwijl er in 1988 nog voor miljoenen is geïnvesteerd. Het is niet onze wens geweest om mogelijk te gaan verhuizen, maar dat is de wens van de politiek geweest. Dus ja, wat dat betreft zeggen wij zijn hier uitstekend geoutilleerd. Dus wat ons betreft is die verhuizing niet strikt noodzakelijk. Maar als de hogere opleiding weggaat, dan zegt de middelbare opleiding, dan gaan we mee. Ja, wij vinden de koppeling van dusdanig groot belang dat wij zeggen van als het HBO hier weggaat, is het onmogelijk dat wij hier achterblijven en het onderwijs op dit niveau kunnen handhaven. Dus dat betekent dat we dan mee zullen moeten naar Leeuwarden. Zou het niet veel beter zijn dat de hogere opleiding hier ook nog blijft in Bolsward? Daar beslissen wij helaas niet over. Daar beslist de politiek over. En wij wachten af wat de politiek daar dan nog verder over gaat zeggen. Intussen gaan de voorbereidingen voor de verplaatsing naar Leeuwarden gewoon door. In Bolsward is geen student te vinden die daar zin in heeft. De kennis centraliseren in één grote plaats. In feite is het onzin. Het is hier 30 kilometer vandaan. En ja, het kost gigantisch veel geld. Het gebouw hier, alles komt leeg te staan. Net nieuwe laboratoria voor zoveel miljoen. Nou, dat komt allemaal leeg te staan. Dat is allemaal kapitaalvernietiging. En je bereikt er in mijn ogen niks mee. En de gevolgen voor Bolsward zijn gigantisch groot. Wat verwacht je? Wat gaat er gebeuren? De werkloosheid in Bolsward is al heel hoog. Ik geloof 20%. Nou, er komen meer werklozen. De stad komt leeg te staan. Dat wordt een zwart dorp, denk ik.
Het had natuurlijk gevolgen van Bolsward, dat wil ik absoluut net ontkennen. Ik had het ook in mijn beantwoording aan mijn naam. Maar op dit moment is het echt net zo dat wij mogelijkheden in huis hebben om inderdaad Bolsward compensatie te bieden. Dan kun je zeggen, van, nou, omdat we dat niet hebben, maar we onderwijskundig maar een minder besluit nemen, dat je het mij te vieren. Toch protesteren de Bolswarder studenten. Ook de middenstand is bang voor het verlies van klanten. Een dikke 5% van de inwoners is ook niet niks. Vandaag, over 14 dagen, komt de zaak in een Kamercommissie opnieuw aan de orde. Dan valt het doek. Ook over de toekomst van Bolsward. Er moet nog van hogerhand over beslist worden, maar we hopen dus toch nog dat in ieder geval de middelbare opleiding hier in Bolsward blijft. Het is een stukje kapitaalsvernietiging wat er gebeurt op het moment. Maar ja, de school hoort in Bolsward, het is altijd zo geweest. Net zoals Ajax in Amsterdam hoort de Zuivelschool in Bolsward. Zo ligt dat. Zullen we Stef de Haas daar op de tribune bij de steertenzeel zitten? Nou, die man had zoveel lawaai veroorzaakt in Bolten. Dus heb ik nog wel eens een keer op waarom komen. Maar het ging dus om de Zuivelskwallen. Maar wat mij intrigeert, Johan, dan interview je een famke daarboven, die komt ergens uit een raamwij of zo. Dat is, ja, nou ja, we maken dus echt altijd wat shots in het plak zelf. En we roemen daar op stritten en dan weer hier een ruut boven die hebben. En dat wie een famke dat studeren on die, en die vond het prachtig dat wij dit dienen. En ze echt roepen van je met protest tegen die en dit. En, nou, ik denk dat maar even zien dat we dat ik opvangen kunnen en samen gaan praten. Dat ik me wel leuk heb. Ja. En het is wie ik nog verstaan ben even mee. Ja, zeker weer heel stemmen. Maar ik bedoel, betocht niet omdat we matten wat nice hebben, op een andere manier. Ik bedoel, ik hier misschien met het famke van vrij komen en dan praten we er even over. Nee, maar dat ziet er toch wel leuk uit. Dat ze dat zeker. Ja. Nee, dat dienen we dan maar gewoon. Ja. Dan, ja. Ja. Wat ik vreemd is, de steden hier in het stadium zijn het heerakkoord is goed, dus dat betekent dat Bolsward verdwijnen zou, de Zuivelskwallen. De steden die zijn nou van die Zuivelskwallen, maar net uit Bolsward wij. Nee. Dat teken je hem op, punt. Ja. Je meisje er verder niks van. Nee, nou, ik weet het niet meer precies, maar dat zou best kunnen. Ja. We zijn heel bot op de protesten in Bolsward zelf ben we ingegaan. Ja. En net zozeer wat de politieke minder spelen. Nee, maar bedoel, je meisje er niks achteraan. Je signaleert het en punt uit. Dat is de taak van gewest tot gewest. Ja. Op die manier. Ja. Je hebt in Friesland dus een heel soort dingen die binnen eigenlijk heel normaal. Die wil je een keer zien laten. Maar dan weet je net wat je ervan meidje maakt. Laten we maar eens zien in 1989, als het gaat over de rotan-industrie. Iets heel gewoons, de rotan-industrie in het plakje Noordwouden. Noordwolde op zijn Indonesisch. Dat gebeurt daar ieder jaar tijdens de Rotan-dagen in de zomer. Gek eigenlijk, want het is juist een Indonesisch exportverbod dat maakt dat de Rotan-industrie in het Friese dorp een moeilijke tijd doormaakt. Het Rotandorp van Nederland krijgt steeds meer concurrentie uit de landen waar de grondstof vandaan komt. Om in ieder geval de herinnering aan de rotan-industrie levend te houden, heeft Noordwolde nu een rotan-centrum. Hier laten zien, want onze bedoeling is om er echt een levendig museum van te maken. Zoals u daar ziet worden daar de gaatjesmatten worden daar gemaakt. Dat is een hele pieterpeuterig werkje, dat is echt een werkje wat je in alle rust moet doen. Waar je niet achter de broek hoeven te zitten om het snel klaar te hebben. Maar het is nog het echte ouderwetse met het doorheen gestoken en naar boven halen
het smalle spleutje. Dat lijkt een beetje op een frietzel, ja. Er staat dus buiten kijf dat de handel grotendeels betrokken wordt vanuit Indonesië op het moment. Heeft een aantal oorzaken. Oorzaak nummer 1 is dat het hier praktisch niet meer doenlijk is via de sociale lastwetgeving. De lonen zijn te hoog, laat ik het zo maar zeggen. En in Indonesië kan men nog een product krijgen, een goed product op het moment al. Wat toch de maatstaven van de noodvoldige kwaliteit, laat ik het zo zeggen, grotendeels benadert. Dat is eigenlijk punt 1. Punt 2 is, uiteraard wordt hier dus nog wel gefabriceerd. Er wordt nog een noodvoldige product geproduceerd. Door de jaren van doen komt er wel heet in mijn handen. Ja, dat lijkt me nogal heet, hè? Dat is behoorlijk heet, ja, hè. Dan gaan we het hier draaien. Om voor een mal te geven. We kunnen daar diverse mallen brengen. En dat moest op de knie? Dat moest vroeger op de knie. We moeten even een beetje afkoelen en dan kunnen we zo weer in de mal verder werken. Nou, meer afgekoeld te zijn, voor de vorm geven. Van deze mal. Nu kunnen we er een bank van maken. Er zijn nog wel rotanbedrijven in Noordwolde. Daar werken zo'n 100 mensen. Het zijn er 500 geweest. Een aantal Noordwoldige bedrijven heeft al een nevenvestiging in Indonesië. Het product wordt in Nederland alleen nog maar afgewerkt. Zou het zover komen dat je straks alleen nog maar in het voorlichtingscentrum Rotan meubels ziet maken? Noordwolde blijft altijd toch een dorp waar de meubelen gemaakt worden. Maar ik denk dat via dit Rotan-centrum toch een belangrijk stuk promotie van de hele Rotan-industrie uitgaat. En wij willen mensen gewoon bijbrengen hoe mooi dit product eigenlijk is. En wat voor mensen daarmee aan het werk zijn geweest in de loop der jaren. Ik ben nu aan een rand aan het vlechten voor die stoel die hier naast me staat. Zo zijn we vroeger, en dat was dan in de 20e jaren. Ik ben in 34 ben ik bij vader begonnen. En toen zijn we met mijn broers zijn we ermee doorgegaan tot ik in dienst moest. En dat hebben we zo met z'n drieën zo'n 30 jaar volgehouden. Stoelen maken van wilgeteen, vlechten met pitriet, het is allemaal in Noordwolde gedaan. Het zijn nu bijna uitgestorven beroepen. U heeft het hele leven gedaan? Nou, van 15 jaar al. Ik denk dat er altijd wel een bepaalde productie hier gehandhaafd blijft. Omdat de know-how in Nederland is gewoon geconcentreerd in Noordwolde. En komen de meubelen uit Indonesië, dan is het toch altijd zo dat er nog iets aan moet gebeuren. En die vakkennis is hier gewoon aanwezig. Die Frans die maakte een bijenkorf van stro en dan ging er van riet een kap overheen tegen het inwateren. Want ze stonden rustig in de open lucht. En dat is dus deze eigenlijk ook, hè? Ja. Hier zien we spaarpotten. Ja. Hier met een embleem van een spaarbank waar een bij ook in zat. Uit Utrecht nog wel? Deze uit Utrecht, ja, maar je had ze ook in Amsterdam. Ja. En plastic heb je dan zelfs ook nog. Een hele oude uit de vorige eeuw in Engeland. Noordwolde hoopt met zijn Rotan-centrum een toeristisch trekpleister te worden. Als extra is er een bijenmuseum aan toegevoegd. Of de werkgelegenheid die in de Rotan-industrie verloren is gegaan, in de recreatiesector teruggevonden kan worden, blijft een grote vraag. De Rotan-industrie en alles wat daaromheen hing in Noordwolde, dat bestaat nu ook net meer haast, hè? Nee, dat wie volgens mij wel het moment dat het heel saai wie. Want de Rotan kwam uit Indonesië en die hebben op een bepaald moment zijn van wij willen dit niet meer. Wij sturen geen Rotan meer naar Nederland daar. Dus dat wie een domper voor de industrie in Noordwolde.
Ik vond het wel een mooie historie. Hè? Dus ik ben daar met korkensvlechtsie begonnen in een hele jaarmoedige tijd. En het was toch een industrie. Voor ons in de meubelzaken die de Rotan verwerken. Ja. En dit weer dan zo'n moment dat ik dacht, dan moeten wij maar een fabriek in Indonesië opzetten. Je maakt een reportage over iets wat in Friesland wat heel gewoon is. Ja. Wat worden Rotan-industrie, had altijd geweest. Ja, dat is heel moeilijk om daar iets aparts van te maken. Ja, zeker. Ja. Maar toch, ik landelijk zien dit is er. Dit is op dat plak zou ontstaan. Dat gaat de reden is. Ja. We zullen zonder meer nog een keer op even omkomen. Die Rotan-industrie in wat worden en alles wat daaromheen hing. Trouwens, ik meer reportages van gewest tot gewest. Je hebt iets in het programma Gewest Friesland en dat is er tak een weekend weer.